dit is de Kings Battle, mooie autocross stocker races. Nou, en dat heeft een 210 deelnemers. Ja, en het is internationaal. Dus we hebben een aantal toprijders uit Engeland. Ja, en alle toprijders uit Nederland. Een heel soort Friese coureurs. Ja, dat is een geweldig evenement. Is dit vandaag? Ja, Doris. ik rijd het. Wat Het is is een dat? hele mooie hobby. Ja, wat is dat dan? Het is een ding wat in je leven je hebt. En ik ben hem opgegroeid. Je had het vroeger rijden. En toen ik 12 was, toen hebben we een F2 gekocht. Toen ben ik begonnen in de F2 junioren. Nou, en dit is nu mijn eerste seizoen in de senioren. En ja, het is een stuk leuker. Dat Ja? wel. Ja. Ja, wat maakt het verschil dan? Nou, bij de junioren rijd het tijd. En nu is het op positie. En nu moet je gewoon vol mee strijden om het plakje. En dan is het altijd een verrassing wat je, hoe je eindigt. Dus ja, ik vind dit is heel mooi. Je strijdt er echt voor. Wat had je zelf maar het evenement? Ik ga zelf altijd rijden in standaard 1600 en in de stocker Formule 2. Ja, en in 2006 ben ik in het bestuur van de vak gekomen. Dus ja, ik heb er wel een heel soort mooi. Ja, maar er is nou net meer dan. Ik rijd nou net meer. Nee, dat let ik nou om mijn zoon hoor. Oh, shit. Ja, ja, dus dat blijft in de familie. Ja. Er komen steeds meer vrouwen bij. Dat is wel leuk. Dan ben ik een paar in de junioren. Die stromen daar weer terug. Krijg zoals mij. Wat vindt die man ervan als zo even een tutsie houdt, is maar de auto? Ja, het mooi nou. Ja, als je een klap krijgt, dan kun je hem door een keer ik weer ompakken. Zo moet ik wel zien. Dat jij erbij. Ja, dat is toch wel mooi, denk ik. of Ja. niet? Ja. En hoort ik. Ja? Ja. Die auto had hij nog een prototypes? Ja. Zo moet het wel, hè? Ja. Ja. Luus is er wel? Jawel. Dat wel. Ik was net, maar meestal wel. Meestal wel. Hoe is dat zo dat de dochter het toerneemt van huis? Ja, dat is prachtig, hoor. Ik kan zelf ook altijd rijden en ze weten het beter. Dat heeft ze altijd wel en dat vindt ze draaien leuk. Dus dan pak je de boel op en dan ga je ervoor. Ik had helemaal geen ervaring met cross. Toen ik verkeering kreeg met Tjerk, toen we gaan naar het autocrossen, dus dat was mijn eerste ervaring. En daarna is hij stap, want toen houdt zijn monteur ermee op. Dus toen is de vlagger worden, ja, en dan ga je altijd mee. Nou ja, zei je dat een beetje wat groeit en toen kreeg ik ook zin aan de cross. Dus ja. Ja, hoe is dat? Nou, de eerste mans die het zo ooit rijden heeft, dat is dan even spannend en dan staat de trilling en maar ze boelt zelf zo rustig. Nou, en dan ben je ook rustig. Dus ik heb er net zoveel moeite mee. Maar ja, nou wordt het natuurlijk wel wat anders bij de senioren. Er wordt wat meer beukt en soms zit ze er tussenin. Dan denk ik, nou, als we er maar heel hard uitkomen, dan is het klaar. Want hoe oud ben je nou? 18. Dus zelf ik een prot aan de wijn. Ja. Ik help heute altijd. We doen het vaak met je twaan. Dan krijg ik hulp van oren. Henk Heijns, die heeft de auto gebouwd. Die helpt dus een soort. Daar ben we heel blij mee. En ik ben eigenlijk altijd met hard bezig, jongens. Om bij kleer te krijgen. Maar dan ben je zelf ook wel technisch. Jawel. Ja, ik doe zelf doe ook een lasopleiding. En ja, dat vind ik hartstikke leuk om te doen. En dat is ook handig om het bij de stokken te passen. Als er iets last moet worden, dan kijk ik het zelf wel. Je zijn eigen dukjes te repareren. Ja, precies. Met hem ken ik alles, hè? Je probeert het wel, hè? Koffie, benzine. En hoe stuur je aanst op de bult? Nou, ik hoop dat het goed aangaat. Ja, en dan misschien iets vooral, maar en uitrijden. Genieten. Ja? Ja. Ja, gezonde spanning. Ja. Dat is gewoon geweldig. Ik mag voorop starten. Dus misschien dat ik zo fit ben en als ik hem goed uitrijd, dan hoop ik dat ik een plakje heen in de finale.
bij de stad die ik wel goed fit. En nou ja, de auto loopt goed. Dus ik ben wel tevreden. Ik krijg de uitslag gekregen en ik ben tof de eindige. Je moest het nog wel echt even aan het werk, hè? Ja, Kies een paar tikjes, Ja. deelt een paar tikjes uit. ja, dat jij erbij. Ja, dat kan die man wel hebben. Jammer. Die ben al wat meer wend. Ja, keurig. Ja? Ja, wat dik tevreden. Ja, ze hadden er een shell in. Ze hadden hem uitrijden op 12 lekker banden. Ja, mooie strijd hadden. Ja, ze hadden de beste erin voor. Dat had ze goed in. Ik heb al lekker bouwen uitrijden, dus nee, trots. Het ging wel even neten inderdaad af en toe. Ja, zeker. Giet het het en dan wat hudder? Of, Nee, valt mooi. Oh. Nee. Hey, dus geen finale, maar best nog klaar? Ja, aan de keer waren ze eten. En even wat een biertje erbij of zo. En alles even bepraten. Ja. Het hele weekend. Dan zetten we de pan om. En dan zien we de zware maar warm uit en een biertje. Dan gaan wij wel vertellen.